Dat zien we daar wel. We hebben eigen bier gemaakt, zie ik. Deze keer mee. Ja? Lukt de beste prins-carnaval uit onze familie. Maakt er het van we hebben er allemaal tronen. Zakka. Mag ik ook eens vleugen? Of dat wat inderdaad... Hé, leeuwbier. Dat is een geen haard, geen gulpen. Ons eigen Valkenbergs leeuwbier. Jongens, fantastisch. Mag ik het eens proberen? Ik ben dat zelf gebroken. Geen steekpenningen, maar... En dat zijn de brandmeesters allemaal. En hier zit een directeur van ons nieuwe stadsbrouwerie. Met een adjudant-directeur. Ach zo. Wacht even tot de peert weg zijn. Ik mocht niet te hel kallen achter ze. Ik moet zeggen, je hebt wel een fantastisch Gneeske bier, dat moet ik zeggen. Echt lekker bier. Geen Bels, zeg ik al. Echt Valkenbergs bier. En dan nog leeuwbier. Gezondheid! Ja. Oppenbok, je hebt hulp nodig. Ik heb er wat sterk van gemaakt dat die brouwerie niet weg zou gaan. Vandaag is dat haal gemaakt geworden. Hier staan ons twee nu directeuren van onze stadsbrouwerie. Maar volgens mij hebben ze veel te maken met onze nieuwe stadprins en stadminister. Ik zou je dan ook willen verzoeken, Peter en Constant, om die twee heren die sjolletjes af te doen. Dus kijken wat daaronder goed kunt. Leeuwbier Valkenburg. Het is wel lekker, moet ik zeggen. Maar dat buikje, dat komt nog wel. Als een jongen met met geeft. Ja, Opperbok, je bent er niet klaar aan, Peter. Die twee vesten, die zou ik ook ergens uit willen hebben. Dan kunnen we zien wie prins en wie minister wordt. Dat zie je eigenlijk nog gaar niet, hè? Nee. Ja, en hoe dan? Wij zouden nou de prins zijn, Opperbok. Vroeger moesten we dat zien, hè? Wij zouden nou de prins zijn en wij zouden nou de minister zijn. De knapste. De knapste is er. Ja. De knapste. De knapste. Ik vind ze allebei even knap trouwens. Ze lieken veel erbij. Het kon ze tweeling zijn. Maar laten we eens even naar de linkse gaan kijken. Maar volgens mij, als zo bekijk, had het toch het met de prins van Valkenberg te maken. De stadprins van 2006. Opperbok, mag ik u verzoeken de linkse persoon zijn masker is af te nemen. Ik ben politiek erg zwak. Wat is links en rechts? Ik zag de heer Kleine net staan. Is dat links? Ik heb er nog het anders verteld. Toen wordt er nog niet hier. Dat zal ik wel niet vertellen, hè, chef? Dat staat hier voor u. Stadprins 2006, Luc de Eerste! Wat op TV Valkenberg zingt, klopt er precies. Het is een met de paplepel door zijn de pap ingegeven. En hier zit er dan Stadprins
ook een linker en een rechterhand nodig met de vastelovend. Het natuurlijk ook een minister bij zich. Peter, mag ik die verzoeken om de minister 2006 zijn masker af te nemen. En dat staat hier voor u, minister Ron 2006. Ja, lief, van zijn overschang. Geen onbekende in het Valkenbergse. Want iedereen kent Luc, maar iedereen kent ook natuurlijk zijn pap en man. Eurlings, deputé, drager Gulden Humor 2000, jubileumjaar van de Miltenville. Onze prins, alweer hebben we weer geluk, is nog niet getrouwd, maar heeft wel een vriendin. En die vriendin is ook hier. En dat is vriendin Lisette. Je weet nog niet wat er doet, maar we hebben een hele goede steun deze vastelovend. Want onze stadprins is in opleiding als cardioloog bij het AZM in Maastricht. En dat is natuurlijk een nadeel. Maastricht, wat beter een Valkenberg kunnen zijn. Dat komt nog. We hebben een eigen brouwerie, dat hebben ze net zelf gezien, dat komt ook een eigen ziekenhuis. Wordt allemaal geregeld, Luc. Ook, zie de minister, geen onbekende, directeur van de Webu bedrijven, ook hier gevestigd in Valkenberg op de Herkenbroekerweg. Alleen Ron is wel getrouwd. Het driekinger. Een dochter van 11 jaar, Nathalie. Een dochter van 10 jaar, Nicole. En een zoontje van 2 jaar, Noël. Is wel getrouwd met Nee, niet met Nathalie. Ach jezus, dat hebben we gans doorheen. Wie heeft dat gemaakt? Onze nieuwe secretaris heeft dat gemaakt. René. Barbara. Hier staan ze voor u. De nu regerende stadprins van Valkenberg met zijn minister Luc ten Eerste en zijn minister Ron. Maar lief, vastelovensrang. Zo kunnen ze natuurlijk niet bier gaan en vuur gaan in de vastelovend. We zullen u geschet gaan aankleien. Materialenman. Want het wordt toch het kouder hier. En natuurlijk ook Peter, de minister, zijn jas. En natuurlijk, Opperbok, mag ik u verzoeken de prins zijn muts op te zetten. Gehoord de kamershirt van Oeschutterie. Het is als teken dat bekend is geworden wie de nieuwe stadprins van Valkenberg is. Luc ten Eerste met zijn minister Ron. Miltenville. Salut! En natuurlijk de minister zijn steek. Miltenville. Salut! En wie de prins Opperbok hoort natuurlijk zijn prinsenketting. Mag ik u verzoeken de prins zijn prinsenketting 2006 om te halen. Heel goed, dank u wel Opperbok. Miltenville, salut! Up. Peter, mag ik die verzoeken de prins en minister hun Miltenville decoratie om te hangen? Ja. Ja, help me maar. Miltenville, salut! Complimenten op de eerste plaats dat ze vandaag op team is.
Vorig jaar was het anders, weet ze nog? Applaus voor Jan, hij is op tijd! Heren de Ville, salut! Hier staan ze voor u, ganz compleet, onze stadprins 2006, Luc ten Eerste en zijn minister Ron. Natuurlijk wordt het vergeten, want bij de prins hoort natuurlijk ook veren en die heb ik vergeten. Opperbok gaat toch gelijk, mag ik u verzoeken de prins zijn veren op te zetten. Meer te vullen. Salut! Zo, nu is het compleet. Maar, je hebt nog zien staan, volgens mij zijn dat gardisten. De prins heeft zijn garde metgenomen. Prins, mag ik je verzoeken om die eigen garde te gaan ontmaskeren. Dat wil ik toch eens zien, wij dat allemaal zijn. Waar wilt je links beginnen? Dat is Jeroen, de broer van onze stadprins Jeroen. Dat is de jongste geloof ik, hè? Nee, oh, sorry. Waar krijgen we dan? Luc en Nick. En dat is... Nee, Martin, nee. Dat is Michiel. Ons gardist Michiel. En ze hebben mij beloofd dat ze de ganse vastelavond als toe goed gaat, dat ze altijd daar zullen zijn. Hebt u gehoord allemaal? Ze zullen altijd daar zijn. Luc, we gaan naar de andere kant. En er staat hier nog een gardist. Joop, naar links. Joop. Dat is nog veel. Dat zeg ik ook niet, Martin. Dat is ook de broer van onze stadprins Kasper. Gardist Kasper. En Luc, dan hebben we nog de ganse kleine. Ja. En dat is gardist Oswin. En dat is, als ik goed begrepen heb, een broer van de vriendin, een neefje van de prins. Oh, was dat een andere dan? Oh, dat is de broer van Lisette, hè? Goed zo. Ze hebben beloofd, hij weet het nog niet heel zeker, maar die 4 jongens zullen de ganse vastelavond als prins Luc en minister Ron Oetreden altijd aanwezig zijn. En die aan de regels houden ze natuurlijk van onze sociëteit. Dat hebben ze beloofd. En dat doen ze ook. Daar zijn we van overtuigd. Hartstikke leuk jongens, dat jullie al die weken, dat zijn er 6 hè. Weet wat ze aan het begin zijn. Lucas en Kasper, ja. Dat kan ze wel lachen, maar je kunt nog vol verrassingen te staan. Ik vind het fantastisch dat jullie deze prins en deze minister het ganse carnavalseizoen zullen begeleiden. Mag ik nog eens applaus hebben voor de nieuwe garde van onze stadprins Luc ten Eerste en minister Ron. Applaus! We zetten ze direct meteen aan het werk. Want ik moet 2 gardisten hier hebben. Want nu is de tijd aangebroken dat onze stadprins zijn proclamatie gaat voorlezen. Luc, de scepter mocht aan die minister geven. Dat is verantwoord. Mag ik 2 gardisten hier naar voren hebben. Samen met minister. Om dus de proclamatie vast te houden. Om dat Luc. Geer, rol maar af. En geef maar de garde. Stadprins Luc ten Eerste met zijn proclamatie. Ja. Ik, prins Luc de Eerste, stadsprins van het 965 jaar oude Valkenberg aan de Geul, grootvorst van Walem tot Vroenhof en van Iseren tot de Loemelenberg,
ambassadeur van de Zuid-Amerikaanse vastelovend, beschermheer van alle hartendeven in het Limburgsland, tot en met de berggeiten in Sint-Odiliënberg, speciaal honorair consul, belast met de internationale vastelovendscontacten met de EU in Brussel en Straatsburg. Ik verordeneer en proclameer. Ten 11e, dat mij de minister zal zijn, Ron van de Weijer, geboren in het Brabantse Dommelborse dorp Vug. Niet dat er door gaat aan Koesdoon, zijn man wordt toen toevallig toch. Hij is als bok opgevoed en zal daarom korte metten maken met alle zwerfvoel dat 3 dagen lang aan de rol is. In de zomer fietst er zich het Lap Lazarus om zich met hart en nieren en tegen betaling in te kunnen zetten voor de bescherming van ons milieu. Hij is bestuurslid van de vastelovensvereniging CDA, oftewel Carnaval doert altijd. Ten tiende, dat alle buk, maar vooral de jonggeiten die met vastelovend last hebben van hartkloppingen, zich bij mij onder behandeling moeten laten stellen. En dit onder het motto, zolang het hart klopt, klopt het. Ten negende, dat we hopen dat het vastelovensvuur, dat door prins Wiel de Veerde en zijn minister Jos vakkundig geblust is, weer in alle hevigheid zal opflakkeren tot een uitslaande brand. Want veer houden niet van blussen, veer spelen leven met vuur. Ten achtste, dat veer, samen met de Raad van Elf en onze opperbok, de Valkenbergse vastelovend een hoogtepunt mogen brengen, hoger als de hoogste torenflat de ooit in Valkenberg geboet zal worden. Ten zevende, over torenflats gesproken, verordeneren veer dat deze vastelovend, de vastelovend 2006, de vastelovend van 3W wordt. Weg met de LG, weg met alle gevrijgel en weg met al die projectontwikkelaars die zelfs in een claim schijnen te hebben op onze vastelovend. Ten zesde, dat veer direct naar de sleuteloverdracht op carnavalszondag de enige echte Valkenbergse wellnessboulevard zullen openen door onze bok in het Halderpark dit keer van wermgroenten te voorzien en hem liefdevol met beer de rug te masseren. Ten vijfde, dat veer geen enkel risico zullen lopen. Ook niet als het gaat om de plaats van de Prinsenproclamatie. Opperbok Constant hou eerst Madrid voorgesteld. Die plaats hou er met zijn cultuurwethouder al eens verkend. Maar veer blieven lever met 2 benen op de grond in Valkenberg, midden in de grote straat. Ten vierde, dat veer door de militaire al een paar jaar teruggevraagd zijn om prins en minister te weren. Maar we hebben gewacht totdat op de Valkenbergse statie in plaats van keertjes beer verkocht wordt. Dan kent gelijk de gijs uit de fles. Ten derde, dat we zelf de stilste niet zijn. Maar dan nog zullen we het niet toestaan dat onze Valkenbergse optocht wordt overstumpt door al die beerhutten op raar uit al die dorpen uit het Heuveland. Ze kunnen zich wel bij ons aansluiten, wel en wel achter de Prinsenwagen aan. Want dan kunnen ze pas echt kate shoppen. Ten tweede, dat onze Prinsentempel zal zijn in Hotel Walram. Omdat dat hotel nog geen plannen heeft om naar Maastricht te verhuizen. Ten eerste, dat veer op het moment van de sleuteloverdracht verordeneren dat Joksley van Hotel Walram de sluizen trekt om door met alle zoerigheid van het afgelopen jaar door te spelen. Dan hebben we weer genoeg plaats voor 3 dagen van spas en plezier. Tot slot verordeneren we dat de vastelovend 2006 in Groot Valkenberg zal gevierd worden onder het motto: met vastelovend komt er weer leven in de broeierie. Valkenberg, alaaf! Militofielen, alaaf! Auwiever, alaaf! Vanavond prins Luc de Eerste, minister Ron, de vastelovend. Zo, en dan gaan we nu meteen aan het werk zetten, want dat hoort erbij. En ik zou graag een paar lu hier naar boven willen hebben, omdat onze stadprins die heel graag natuurlijk zou willen decoreren. En mooi dadelijk met een debutenmars hier naar boven hebben de vriendin van onze prins, Lisette, de pap en de man van onze prins, pap en mam Eurlings, de oma, omi Gerry, echtgenote van onze minister Ron, Barbara, zijn dochter Nathalie, zijn dochter Nicole en zijn zoon Noël.
Prinsengarde Steenboven, onze jeugdprins Demi de Eerste en minister Sharon. Ook hier naar boven de eigenaar van ons nieuwe Prinsentempel, Georges Lahey. Onze nieuwe secretaris en maker van de proclamatie, René Paulussen. De voorzitter van de optochtjury, Loek Lume. De maker van de schepter, Jan, maar die is er al. Peter is er ook. En hier ook naar boven de voorzitter van het overlegorgaan, Peter de Ruiter. Buitenmarscher. Lisa. Heb ik ze allemaal? Nee, we hebben er geen vergeten, zijn we er even goed. Speciaal, hij zat vroeger in Den Haag, dat zit nu in Brussel bij de Belgen. Maar toch dat gevoel van vastelovend, het er ook. En zeker vandaag is er hier naartoe gekomen om te kijken wie dat geeft met zijn broer. Maar hij ook altijd een keer prins willen weren, maar hij heeft nooit tijd. Ik doe hem heel dik op sms'en, af en toe krieg ik ze terug. Maar de jongen heeft echt geen tijd. Maar hij is wel vandaag uit Brussel gekomen, hier naartoe. Mag ik de buitenmars hebben voor de broer van Luc, Camille Eurlings. Buitenmars geven. Verzoeken als eerste te decoreren met 10 hoesorder. Natuurlijk, nee, in de vastelavond is dat anders, Luc, maar dat komt nog wel. Nee, is geen punt. Lisette, je kunt ook aan de beurt. Maar deze komende 5 weken is het zo'n belangrijke, jong. Dat dag en nacht bij je moet zijn. Zijn de linker en rechterhand. Dus als eerste doet te decoreren. Zie de minister Ron. Mag ik die verzoeken? Ron te decoreren met die hoesorder. Weer op de file. Salut! En inderdaad, Luc, dan mocht ze naar rechts toe, je eigen vriendin, decoreren met de hoesorder van Luc de Eerste en minister Ron. Weer op de file. Salut! Ja, Lisette, je zult wel denken, ik kreeg die medailles, zijn natuurlijk steekpenningen, helemaal niet. Want we stellen het heel erg op prijs dat ze altijd met ons mitsels gaan in de vastelavond. Zouden we heel erg leuk vinden. De garde gaat een moment, hebben ze toegezocht en die ook, hè. Aha, Luc, heb je gehoord? Dat is in orde. Nou, ja, gaat geregeld. Nu gaan we naar de linker en rechterhand van Ron. Barbara, waar is ze? Ook Barbara, de hoesorder van Luc en Ron voor dich. Weer op de file. Salut! Luc, ook nog wel de jongste teller hier op deze bühne. Ook de hoesorder van dich voor Noël. Weer op de file. Salut! Oh. Nog even wennen, ja. Ook dochter Nathalie, hele mooie leeftijd, 11 jaar. Nathalie, ook de hoesorder van Luc en Ron, voor dich. Vastelavondsvang, salut. En ook dochter Nicole,
11 min 1, 10 jaar. Ook de hoesorder van Luc en Ron voor dich. Salut! Luc, we zullen 6 weken heel hard. Op tegenvallige bergsting met de poplepel ingegeven door de pop. Pop, kom eens naar voren. Martin, om de hoesorder van Luc en Ron in ontvangst te nemen. Salut! Luc en Ron, dan moest even de trapje af, maar dan gaan we even naar Omi. Dan gaan we even Omi decoreren, want Omi kent het trapje niet op. Maar dan kunnen ze naar beneden toe. Ook de hoesorder voor Omi van Luc en Ron. Van zo druk, salut! Dan Luc en Ron, ze hebben het beloofd. We zullen ze alvast bedanken. Wie kennen ze beter bedanken natuurlijk. Want ze gaan al die weken met de eigen Prinsengarde. Jeroen, kom eens naar voren om de hoesorder van Luc en Ron in ontvangst te nemen. Van z'n allen terug, salut! En ook die andere broer, Luc en Ron, Kasper, kom eens naar voren om de hoesorder van Luc en Ron in ontvangst te nemen. Van z'n allen terug, salut! En dan die neef, Oswin, ook de hoesorder van Luc en Ron voor dich. Van z'n allen terug, salut! Last not least, Michiel, ook de hoesorder van Luc en Ron voor dich. Dat is de broer van de vriendin. Van z'n allen terug, salut! Natuurlijk ook die grotere broer. Camille moest. Natuurlijk ook een meisje wat hem veel moet missen, want hij gaat ook heel veel met Oesmet, had hij beloofd. Als hij daar is, natuurlijk zijn echtgenote mevrouw Nuitens, ook de hoesorder van Luc en Ron, terug. Van z'n allen terug, salut! Ben ik niet eens vergeten? Heb ik iedereen gehad? Nee, ons erelid. Ons erelid van de sociëteit. Och, ja. Oké, we gaan eerst naar de kleine prins. Heel belangrijk, hè, jong. Vergeet ik niet hoor, we staan in de Hanselies. Natuurlijk, er biedt pas een week eraan, maar er zult heel dikwijls met deze 2 jongens metgaan. Demi, kom eens naar voren om de hoesorder van Luc en Ron in ontvangst te nemen. Van z'n allen terug, salut! Demi is niet alleen, en ook een hele charmante minister. Sharon, kom eens naar voren om de hoesorder van Luc en Ron in ontvangst te nemen. Van z'n allen terug, salut! Demi en Sharon, kom eens naar voren, want er zit een week aan, maar eure voorzitter is krank, die heeft een bed, dat wist ze. Dat is een geweldige vervanger, maar die wil niet kallen, dus dan moet ik het doen. En doe zo eens heel graag die hoesorder willen overhandigen aan die collega de komende 6 weken, de grote prins. Mag ik u verzoeken, Demi, om Luc ten eerste te decoreren met die hoesorder. Van z'n allen terug, salut! En natuurlijk ook de grote minister Ron, ook de hoesorder van Demi en Sharon voor dich. Salut!
al zijn. Lisette, daar zijn die jongens weg. Ja, als dankjewel alvast een bloempje van Luc en Ron voor dich. En datzelfde verhaal geldt natuurlijk ook voor Barbara. Ook een bloempje voor dich, voor die tijd dat die jongens niet toe zijn of niet op tijd zijn. En mevrouw Nuitens, kom eens naar voren. Want Constant heeft gezegd, we gaan veel met de gemeente Luc en Ron. Dus hij zal verschillende weken niet aanwezig zijn, of niet op tijd. Dan van zijn goedmakertje, Ron en Luc, mogen die verzoeken mevrouw Nuitens ook het bloempje te overhandigen. Ja. Zo, hebben we nu zo'n iets gehad? Ja. Dan gaan we eens even voor verstemming te maken. Doe je maar een play. Meer te vullen. Salut. De komende 5-6 weken. Niet alleen in een nieuwe dans, ook bij een nieuwe prins, Hurst en een nieuwe slager. Ik zou ze graag naar boven willen hebben. Fliek! Die taxi liep ook nergens op, maar maakt het zo leuk.